Woensdag 18 maart zijn de provinciale verkiezingen. Deze week in PNM Nieuws elke dag een kandidaat uit Pelemaas aan het woord. Vandaag is dat Geert Segers. Geert Segers is 67 jaar en woont in Baarlo. Hij is getrouwd en heeft twee dochters. Geert houdt van politiek, boeken lezen en cultuur. Ik ben Geert Segers en ik ben kandidaat voor de VVD voor Provinciale Staten. Ik sta voor een kleine, krachtige provincie die zich beperkt tot haar kerntaken en zich niet te veel bemoeit met het beleid van individuele gemeentes. Een van de speerpunten voor de VVD in de provincie is een zo laag mogelijk belastingniveau. Een van de belastingen die de provincie heft zijn de provinciale opcenten. Dat zijn de opcenten die mensen betalen bij hun wegenbelasting. Daarvan hebben we de afgelopen jaren het percentage al ongeveer 10% afgehaald. En de bedoeling is dat we dat nog verder naar beneden gaan brengen. Dat kan alleen maar als je daar bezuinigingen tegenover stelt in het apparaat. Dus het zijn twee dingen. Belastingverlaging en tegelijkertijd bezuinigingen in het apparaat. En vooral het ambtenarenapparaat dus een stuk kleiner maken dan het nu is. En meer beperken tot kerntaken dus. Het belangrijkste speerpunt is werk, werk, werk. De provincie moet ervoor zorgen dat er zoveel mogelijk werkgelegenheid naar Limburg gehaald wordt. Om de werkeloosheid die in Limburg nog altijd, naar ons idee, aan de te hoge kant is, te bestrijden. En werkeloosheid bestrijden kun je alleen maar met werk. In ieder geval heeft de gemiddelde burger van de gemeente heeft te maken met de provincie als het gaat om wegen. Vooral wegen, provinciale wegen. Daar is de provincie hard aan het werk op dit moment. De veiligheid op die wegen moet behoorlijk nog verbeterd worden. Er gebeuren te veel ongelukken op provinciale wegen. Dat is een van de speerpunten. En voor de rest vind ik dat de inwoners van gemeenten in zijn algemeenheid zo weinig mogelijk van de provincie zouden moeten proberen te merken. De provincie is er voor gemeenteoverschrijdende zaken en niet zozeer voor gemeentes zelf of binnen de gemeente. Stem op mij omdat ik vind dat de VVD in de provincie een krachtige stem moet kunnen laten horen in het belang van alle inwoners van deze provincie. Morgen in PNM Nieuws aandacht voor Fred Bongers van het CDA.